Studio F. Vandaag is rood en morgen is het weer wat oors wat Marco Borsato eens brengt. Maar dat zal lieke goed weer een grote hit worden, denk ik. Nou is dat ik wel makkelijk te voorspellen verzels, want alles wat de man brengt komt heeg in de hitlijsten te landen. Oer grote hits praten, wat toch niet van dit nummer. Ik zie. Wat jou die niet ziet. Ik ben die Ali Ben Durak. Die waarzegger van die Ebelistan en die Ubelistan trouw in zoeken. En ik kan kijken in die toekomst. En ik zie een zekere man in de appie die pelli. En hij gaat beklimmen op die trappie. Oh, kende we wat gebeurt er nou? Die trappen die zal beginnen met scoeden als in de aardbeving. En die appie, die pelli, die man, die zal vallen van die trappen en doen vele au. Hou maar op, Ebele, jongen. Daar trap ik niet inheiden. Net één in de tak om hè? Wat krijgen we nou heiden? Kijk, daar is het al begonnen. En oh, die voorspellings van die Ali Ben Durak, die komen altijd in die auto. Ach, hier, Appie, jongen, wat is er nou? Kom maar nou, ik zie je wel even helpen. Kom maar. Nee, kom maar. Ja, kom maar. Nee, kom maar. Wat is hier gebeurd? Appie, Ebele, hoe gaat het? En die ware heldendaad van die Ebele van Gorkum kan niet zonder beloning niet blijven. Ik denk, hij zal voor altijd, voor de rest van zijn leven, rijk en beroemd zijn. Dit was live from Ebelistan. Ali Ben Durak, die waarzegger die alles waarzeggen kan. Ebele, hou nou eens op met die flauwe kulman. De juster die man Pina had. Oh, skammers die net met zo'n oud man. En een waarsisser. Bestiet het die eens. Ja, best wel. Ja, haha, die bestaan wel, ja. Hé, we gaan in Friesland zelfs een hele goeie in. Waar dan? Ja, Piet Paulusma. Ja, die zei het waar en dat is dus een waarsisser. Ja, en boven dat. Hij kan voorspellen wat waar uit het moon en orenmoon wordt. Het is dus een waarzezer. Ja, ik kan in de tak om zijn. Dat is weer. Ja. Hoe doet hij dat dan eens? Huh? Nou, hoe kan hij nou voor u zien wat voor waar het mooi worden zal? Mieke. Ja, wist je dat nou echt net? Nou, wat is het beroep van Piet Paulusma? Waar, man? Juist. Wat is het werk van een timmerman? Die timmert, die maakt meubels en zo. Goed zo. Wat is het werk van een muziekman? Die maakt muziek. Heel goed. En nou eens opletten. Wat is het werk van een vaarman? Ja. Die Ebele, die denkt dat een waarman het waar zelfs maakt. Ja, wist wel sterrende, stroepende. Wie dat is, ik sa. Ja, jongen, ik kan zelfs weten, want ik ga zelfs waarman best. Do. En waarom weet ik daar niet van? Jongens, ik wie de beste waarman van heel Friesland. Ik maak het mooiste waar van alle jaren. Nee, echt weer. Prachtige wolken, roezende wind en skitterende zin. Een volk voor het hele volk. En op wat Rijn, dat is pas fijn.
Wat wien? Wat wien? Ja, wien, mandarijn, wien, mandarijn, wien! Ah! Ja, joh. Ja, joh. Ah! Wat sneeuw. Wat sneeuw. Sneeuw. Sneeuw is wat ik dier. Ja, nou ja, dan is de baal broer. Zinnen. Zinnen, ja, zinnen. Zinnen, zinnen, zinnen. Voor het hele volk hinnen. Zo. Oh, hier blikt je in. Het is weer moeilijk met de boerzoon. Nou ja, dan mag ik morgen weer even niet waar zijn. Een dikke Zwitser is hij. Dus, je leuwen me net? Maar IJs is het wel heel bijzonder. Hè? Dat een waarman vooruit in de tijd schenken en dan weet wat voor waar het morgen worden zal. Waarom kan een waarman dat nou wel en heb je er net in? Ja, ik zou het net weten. Maar zie ik je hem op, dan kerst het hem vregen. Ik ben al voort. Dus... Maar jongens, je leuwen me echt net? Ebbelen en grapje is leuk, maar dan gewoon om erop, ja. Nee, maar jongens, het is echt weer. Ik meen het serieus, echt weer. Ik leuw echt weer dat ik het waar meidje ken. Appie, dan moest me helpen. Ik, hè? Ja, dan was er bij de luchtmacht zitten. Ja. Nou, dan kerst het toch vleenen? Zo, ik ga een idee. Goed liefst. Wow, heide. En men kent dat weer? Ja, wis! What am I supposed to do to keep from going under? Now you're making holes in my heart, and yes, it's starting to show. I've been holding back. Is it any wonder? Dooi maar, nou, toch wel aardig waar. Ik denk dat we flink wat zinnen hadden. Temperaturen zijn 18 en 20 graden. De zuidoost tot oostenwind het wel wat sterker. Maar het grond vrij krachtig. En dan, de nacht naar toon zit daar kans op een bui. Het vooruitzicht nog even. Er is bewolking vanuit Toonsje ontemooi het weekend. Maar ik denk dat we toch stadig gewoon meer en meer zinnen zien zullen. En verder, hoe daar een temperatuur om de bij de 18 graden heen. Een protte zinnen en een hoffelijke temperatuur van 18 graden. Maar stel je? Sorry, Maar stel je? ik wil even weten hoe dat zit mij het ware zijn. Toch, dan kijk hier maar even in. Maar... Kom maar bij, maar ik hier daar helemaal... Ik kom zo uit waai. nou ja, ik wist die te vinden, hè, zelfs collega's onder elkaar. Nou. Maar Piet, dat is echt in de toekomst, Sjen, hè, als waarman. Ja, meestal iets zo, maar dat slaagt het net altijd even goed, ja. Het is natuurlijk, ik was zo dat er wat veroordeeld in de toekomst, maar dan ben je er vaak wel weer op tijd bij. Of gok zo gewoon. Nee, ik gok net gewoon. Het is, het was toch van, oh, we doen maar even sa en er is dit nabrucht, maar zo luidt het natuurlijk net. Hoe gaat dat dan? Want wat broekst dan nou om sis maar dan in de toekomst en in het waar te zien? Allereerst het waar. Zeg, Appie. Doe kerst het dan nou wel, net? Ah, dat ik wel. Zou er net zo lang niet dat klein, hè, voor het lijst. Nee, hoe lang is het lien dan? Ah, de week 20, denk ik. En hoor bis nou? 60. Dat is 40 jaar lien. Nu wie ik de hand is. Hey, jonge Eble. Zo, zijn helikopter van Jodendag, hè. Dat is niet als die van 40 jaar in, hè. Hey, kom op, jong. Gas. Maar wat natuurlijk ook wichtig is hoe ontstiert het waar? Wist je hoe het waar ontstiert? Nee, in de loft. Ja, nou, toch koud en warm. Dus de ene luchtsoort is warm, de andere luchtsoort is koud. In het noorden luidt de koude lucht, in het zuiden luidt de warme lucht. En als die twee luchtsoorten bij elkaar komen, toch een zuidenwind, toch een noordenwind, toch een westenwind of toch een oostenwind. Als die koude en die warme lucht bij elkaar komen, krijg je rein,
sneeuw, hagel, tonger, buien. En die ene keer wordt de warme lucht meenam en gaat de temperatuur omheen. En de andere keer komt de koude lucht weer en dan zakt die temperatuur weer. En uiteindelijk ontstiert het waar, want die temperaturen ontstaan weer terug de zinnen. Dus uiteindelijk is de zinnen de bron van het waar. Maar het is dus net zo, zeg maar, dat een waarman het waar zelfs maakt op een wolk of zo. Nee, ik ken het op een wolk zitten en dan zeggen ze van nou, dan moet er maar even een tonger komen en een waarman maakt het waar net. Sommigen denken dat wel, hè, als het min waar is, dan zeggen ze Piet, zult ik nog eens oors waar worden of zo. Doe er wat aan. Doe er wat aan. Ja. En dan zeg ik ja, ik zal het bebeiden, maar dat ken ik natuurlijk net. Nou, dat wist ik eigenlijk wel, ja. Hier is toch het Nee. idee dat ik dat goed koer dan. Nee. Eens wist ik wel dat dat net wie, ja. Nee. En voor het orenpad hebben wij natuurlijk computers. Ja, ik zeg zo. Een heel soort, hè? Die zijn een heel soort computers. En daar heeft dan waarkaarten en de berekeningen van de computer. En uit die waarkaarten is dan het waar. Is dan zeggen ze van nou, het gaat die en die kant op. Of het gaat die en die kant op. We krijgen een zuidelijke stroming maar warmte. We krijgen een noordelijke stroming maar koud. We krijgen een westenwind maar ruim. En zo maken ze dan het waarbericht. Maar die... Hey, hast du er wel genoeg hoor? Je wees. Ben je liter water voor wat plaatselijke buikers? Ja, maar en die slang dan? Zeg je wat jij eten? Start en maar eens. Ja. Nou, tegentank. Ik maak het waar weer in, zou ik maar zeggen. Ik maak het bijna boeten. Ja. Nou, ontzettend of ontmoen. Ja, ontzien en ontmoen. you. 'Cause there are some things I won't do, and I'm not afraid to tell you I don't ever wanna leave you confused. The more you try. Ja, beste meisje, Johine misschien microfoon verwacht op dit plak, maar dit is Oebelen van Gorkum met een inlaste uitsturing. En dat had alles te krijgen met het striemen in de waar dat op komst is. En ik weet wel, als je net boeten joggen, dan denk je dat het misschien wat meevallen zal. Maar Studio F had een nieuw soort waberjocht dat preciezer en nauwkeuriger is dan elk waberjocht dat je kennen. Dat ik zo is blue harkje naar Studio F, dan vertel ik jou dadelijk niet. You know I got my own life and I bought everything that's in it. Appie! Ja? Hoe heet zitten we nou? Heuken nog! En hier kan u van een groen sjen op jaren. Nou, dan kan het wel vast. Hey, we missen het hier, hè? Ja, wij zitten nou, dat ken ik, dat is, dat is het brechtje, dat is het tegelbrechtje, het halve sterrenbrechtje, petit cirk. Ja. Oké, Appie, oké, dat doen we, ja. Ja, beste meisjes, zoals ik zei, Studio F had het meest betrouwbare en precieze waberjocht van Friesland. En ik kan je vertellen dat er over een seconde als het zien een heftige, maar zeer plaatselijke rijbui vallen zal op het Alve Sterrenbrechtje bij Gietjerk. Dus ik zou zeggen, als je daar staan... Het markeren in belucht! Zo! Woehoe! Vraag niet hoe het kan, maar profiteer ervan! Dit is de beste wereld die het weer op bestelling maken kan!
opletten. Goed idee. Oh, hey, heel voorzichtig. Van de baan! Denken wat het kemmel is hier. Van de baan, marcheren. Dus om heel nauwkeurig te wijzen, dat is precies voor de ingang van Studio F. Wees wacht, want het is net een noffelijk vlaagje, maar een stevige rukwien en die kan je samen van de dik blazen. Dan de vooruitjochten. Hoe een kwartierke zullen we een flinke plensbui vallen in Hantem-Ruudborn. Dat is ter hichte van de eerste plaats na de kruising van de Piepsterwaai met de Vennewaai. Bo, Stek dan alle, maar het kijk bloed eens in de kroren. En als je Kim- Wat maakt Oebel op de radio en nou net? Wat? Oebel! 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 Hey, goed hier naar wie? Begin verder. Volle kracht vooruit. Joehie! Oebel! Oebel! Wat hier stoot je eruit? Oké, Oebelen. Wij proberen het ochtend handen voor u vorm. Hoe keert het bij Studio F? Dan meestal van een diep blaas. Appie, kom maar eens een sfeer. Kijk, zit met de Appie. Wat denk Stop! Ik moet zie je werk van. Appie, hier, Appie! We hebben het papieren. En voor de maan is boer aan. Wij maken erom. Ebbelen? Hoe komt zo daar? Had die wie van die skrek deze omheen geblaast of zo? Nee, Mieke, kerst toch je aanhelje? Van de baan die komt daar en die is hartstikke de leuk. Hier! Alle kikkers zie ik. Eerbela! Voor de... Hier! Ebbelen, dat is echt voor u in de tijd. Zo is het een goede waarman wezen. Gonna feel so sure. Then turning your love light down again. Do it again. Do it again. Do it again. Do it again. You turn your love light down. And I don't know just how long I can stick around. Girl, I need more. And it ain't just physical. Don't know what I could do if I found any love this time around. Studio F. Keep turning down your love light. Did it again. Keep turning down your love light. Did it again. Keep turning down